Here I'm here with Satchidananda. Satchidananda Das. Hare Gaur Gopal Prabhu is doing nice seva in our Chicago Mahal. क्या गिरा दिया कुछ क्या किया
De naam van deze koningin was Rohini. And Rohini began to narrate the wonderful pastimes of Krishna as a child in Vrindavan. En zij begon over het geweldige spel en vermaak van Krishna in Vrindavan te spreken toen Krishna nog klein was. And they asked Krishna's sister Subhadra to stand at the door. En ze vroeg of Krishna's sister Subhadra bij de deur de wacht kon houden. To make sure that no one would interfere with this conversation. Zodat niemand deze conversatie zou verstoren. So Rohini was narrating the pastimes of Lord Krishna. Rohini vertelde het spel en vermaak van Heer Krishna. How he danced with his friends and he walked by the Yamuna. Hoe hij danste met zijn vrienden en speelde langs de Yamuna. And all the queens became very ecstatic hearing these wonderful pastimes. En alle koninginnen die voelden extatische emoties toen ze die spel en vermaak van Krishna hoorden. So Srimati Subhadra Devi, she put her ear to the door to hear what was going on. Dus Srimati Subhadra Devi die legde haar oor te luisteren op de deur om te horen wat er gaande was. And she became so ecstatic that her limbs of her body contracted into her body. En ze voelde zoveel extase dat haar ledematen zich helemaal terugtrokken in haar lichaam. And then Lord Baladev, he wandered by the door. En toen kwam Heer Baladev daar langs. And he saw his sister in such an ecstatic mood, with all her limbs of her body contracted. En hij zag Subhadra Devi in zoveel extase met haar ledematen helemaal ingetrokken. So he put his ear to the door to hear what was going on. En hij legde ook zijn oor te luisteren om te horen wat er gaande was. And he heard these wonderful pastimes of Krishna with his friends. En hij hoorde dat fantastische spel en vermaak van Krishna met zijn vrienden. And he became so ecstatic that his limbs of his body contracted into his body. En hij voelde zoveel extatische emoties dat ook zijn ledematen zich helemaal terugtrokken in zijn lichaam. And both Lord Baladev and Srimati Subhadra Devi, their ears were glued to the door. En Subhadra Devi's en Baladev's oren waren helemaal net als vastgelijmd aan de deur. And then finally Lord Krishna, he came by also. En uiteindelijk kwam Heer Krishna ook langs. And he was wondering what is going on. Lord Baladev, Srimati Subhadra Devi, they're in so much ecstasy that their bodily limbs have gone into their body. En hij vroeg zich af, wat is hier gaande? Dat Heer Baladev en Subhadra Devi's zoveel extase voelen dat hun ledematen helemaal ingetrokken zijn. So he put his ear to the door also. Dus hij legde ook zijn oor te luisteren op de deur. And he became so ecstatic that the limbs of his body went into his body. En hij voelde ook zoveel extase dat ook zijn ledematen helemaal in zijn lichaam. So these are the forms of the Supreme Lord. En dat zijn de gedaanten van de Allerhoogste Heer. And the spiritual energy, Srimati Subhadra Devi. En zijn spirituele energie, Srimati Subhadra Devi. Feeling great separation from his pastimes in Vrindavan. Die grote gescheidenheid voelen van het spel en vermaak van Krishna in Vrindavan. Feeling great ecstasy, remembering his own pastimes. Ze ervaren grote extase door aan zijn eigen spel en vermaak te denken. 500 years ago, 500 jaar geleden, Lord Chaitanya Mahaprabhu appeared. Verscheen Heer Chaitanya Mahaprabhu. Who's Lord Krishna also
but feeling separation from Krishna. Hij is ook Heer Krishna zelf, die gescheidenheid van zichzelf In the ervaart. mood of his dearmost devotee, Srimati Radharani. En een van zijn dierbaarste toegewijden, Srimati Radharani. So this is a festival commemorating Dus dit festival herinnert ons eraan that when Lord Krishna, he went to a city called Kurukshetra. dat Krishna naar een stad ging genaamd, of naar een plaats ging genaamd Kurukshetra. As a king, when he was living in Dwarka. Toen hij in Dwarka leefde als een koning. And there his friends, headed by Srimati Radharani, they invited him back to come to Vrindavan. En zijn vrienden, aangevoerd door Srimati Radharani, zij nodigden hem uit om weer terug te komen naar Vrindavan. So 500 years ago, Lord Chaitanya, in the mood of Srimati Radharani, was also inviting Lord Jagannath to come back to Vrindavan. En 500 jaar geleden nodigde Heer Chaitanya, Krishna, ook Heer Jagannath ook uit om weer terug te gaan naar Vrindavan. So in great ecstasy, Lord Chaitanya Mahaprabhu and all his associates, they danced and chanted as Lord Jagannath returned to Vrindavan. En dus in grote extase dansten en zongen de toegewijden samen met Heer Chaitanya om Krishna te vieren in Vrindavan. So similarly, all of us, we belong in Vrindavan. En wij allemaal, ook wij horen thuis in Vrindavan. So joining this festival means that along with Lord Chaitanya and Lord Jagannath, we're also going back to Vrindavan, our original home. Dus als we dit festival vieren, betekent het dat wij ook samen met Heer Krishna en Heer Chaitanya teruggaan naar Vrindavan, naar de geestelijke wereld. Our eternal home. Onze eeuwige thuis. So thank you very much Heel hartelijk dank for joining us in going back to Vrindavan forever. dat u gekomen bent om terug te gaan met ons allen naar Vrindavan. The place of eternal bliss and love. De plaats van eeuwige geluk en liefde. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And these are the words which we, along with Lord Chaitanya, we're asking Lord Krishna to help us return to Vrindavan. Deze mantra betekent dat we vragen of... So these are the words we sing to ask Lord Krishna and Lord Chaitanya to help us bring us back to Vrindavan. Deze woorden zingen we om te vragen aan Krishna en Heer Chaitanya om ons te helpen om terug te gaan naar Vrindavan. So thank you very much. Heel hartelijk dank. Lord Jagannath ki jai, Lord Baladev ki jai, Srimati Subhadra Devi ki jai, Jagannath Swami ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Gaur Brahmanande Hari Bol. His Holiness Praladananda Swami Maharaj ki jai. Thank you very much, Maharaj, for speaking to us. Hartelijk dank aan Praladananda Maharaj dat hij tot ons heeft gesproken. Jai Pataka Maharaj ki. Timirandasya Garanjana Sarakaya Chakshushanmiritam jena tasmai gurave namah. I offer my respectful obeisances at the lotus feet of ISKCON's founder Acharya, His Divine Grace Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Ik breng mijn nederige eerbetuigingen aan de lotusfeet, aan de lotusvoeten van zijn goddelijke genade, Srila Prabhupada. I offer my obeisances and respects
to the Supreme Personality of Godhood who appeared as a devotee, Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ik breng mijn nederige eerbetuigingen aan de lotusvoeten van de Allerhoogste Persoonlijkheid God, die verscheen in de vorm van een toegewijde, Sri Chaitanya Mahaprabhu. And to their lordships Jagannath, Baladev and Subhadra. En aan Jagannath, Baladev en Subhadra, who have come here today in their chariot. Die hier verschenen zijn op hun kar. You have heard from His Holiness Prahladananda Swami. U heeft van His Holiness Prahladananda Swami gehoord. The significance of Rath Yatra festival from different points of view. De betekenis van het Rath Yatra festival van verschillende invalshoeken. How the Lord has this unique form with big eyes and big smile. Hoe de Heer deze specifieke gedaante heeft met een grote glimlach en grote ogen. How the residents of the Holy Land of Vrindavan, which is a beautiful garden. Hoe de inwoners van het land van Vrindavan, dat een prachtige, mooie tuin is. How they went to meet Krishna at the Kurukshetra and invite him to go back to Vrindavan. Hoe ze naar Krishna gingen in Kurukshetra en hem uitnodigden om terug te komen naar Vrindavan. So this Rath Yatra festival is a festival of reunion. Dus dit Rath Yatra festival is een festival van hereniging. I just flown in from the east now. Just came in from India. Maharaj is net komen overvliegen uit India. Where we were celebrating Rath Yatra in Calcutta. En daar hebben we ook Rath Yatra gevierd in Calcutta. For 9 days. Gedurende 9 dagen. On the 1st of July was the going Rath. And on the 9th of July was the return Rath. And we stayed in a park like this for 9 days. Op de eerste was het de eerste dag was het gaan van de kar. En de 9e dag was het teruggaan van de kar. En we zijn op de plek zoals deze, een festivalplek, gebleven gedurende 9 dagen. We had homa yagyas, fire sacrifices every night. Iedere avond waren er vuur-yagyas. We had prasad distribution to 30 to 50,000 people a day. Iedere dag werd er aan 40 tot 50.000 mensen prasad uitgedeeld. And we normally would have Bhakti Churu Maharaj giving lectures, but this year because of health, he couldn't come. Missed him very much. Normaal gesproken spreekt His Holiness Bhakti Charu Maharaj gedurende dit festival, maar door zijn zwakke gezondheid kon hij niet aanwezig zijn en wij hebben hem erg gemist. Calcutta is special because that's where Srila Prabhupada did Rath Yatra when he was 6-7 years old. Het was heel speciaal, want Calcutta is de plaats waar Srila Prabhupada Rath Yatra vierde toen hij 6 tot 7 jaar oud was. Srila Prabhupada deity is seated on this chariot in the front. Srila Prabhupada gedaante, deity, is de gedaante die voor op de kar zit, voor the deities. He's the spiritual master who brought this culture all around the world. Hij is de geestelijke leraar die deze cultuur over de hele wereld heeft verspreid. That this is a cultural movement which has a spiritual message. Dit is een culturele beweging die een spirituele boodschap heeft. The Prabhupada wanted to share this culture in a wonderful cultural exchange with the people around the world. Srila Prabhupada wilde deze cultuur delen
op een culturele manier met alle mensen over de hele wereld. So, these deities of Jagannath Baladev are connected to Prabhupada and connected to ISKCON since the very inception. Dus deze deities van Jagannath en Baladev en Subhadra, die zijn verbonden met Srila Prabhupada sinds de demonheid of The beginning. vanaf het allereerste begin. As I mentioned, Prabhupada, as a child, he had his own miniature rod, and that was 100 years ago, that he would pull the rod in his neighborhood in Calcutta, and now all over the world we are pulling Prabhupada for the Rath Yatra. Dus ongeveer alweer 100 jaar geleden, toen Srila Prabhupada een kind was, toen trok hij de kar van Jagannath door de straten van Calcutta. En nu zit hij zelf op de kar en trekken wij de kar. And also in New York City, where Prabhupada first brought Krishna consciousness to the West, Jagannath, Baladev, and Subhadra deities came into the temple. One devotee brought the deities in the temple and said, I got these in an Indian gift shop. What does this mean? In de stad New York, waar Srila Prabhupada begon met het prediken van deze beweging, verschenen de deities van Jagannath, Baladev en Subhadra in de tempelkamer. Een toegewijde bracht ze binnen in de tempelkamer. En hij vroeg aan Srila Prabhupada, wat betekenen deze figuren? Prabhupada saw the deity of Jagannath. Immediately he paid his respect, and he was just overwhelmed at how Jagannath walked into the temple. Toen Srila Prabhupada Jagannath zag, bracht hij onmiddellijk zijn eerbetuigingen en hij was helemaal overweldigd hoe Jagannath daar zelf verschenen was in de tempelkamer. I joined the Hare Krishna movement in 1968 in San Francisco. Maharaj werd lid van ISKCON in 1968 in San Francisco. And there they also had big Jagannath Baladev Subhadra deities. En daar waren ook grote gedaanten van Jagannath, Baladev en Subhadra. They call that New Jagannath Puri. De tempel heet New Jagannath Puri. And I decided to be a brahmachari on the day of Rath Yatra. And one famous devotee in ISKCON called Jayananda Prabhu, he shaved off my hair in the morning of the Rath Yatra. In the afternoon I was pulling the Rath. Maharaj die besloot om een toegewijde, een brahmachari te worden op de ochtend van het Rath Yatra festival daar. Toen schoor een toegewijde Jayananda Prabhu schoor Maharaj zijn haar eraf en 's middags was hij de kar aan het trekken van Jagannath. Jayananda was an engineer who designed the telescopic Rath Yatra so they could go in the modern cities of the world and reduce the height when they had to go under a tree or a cable. En Jayananda Prabhu was de ingenieur die de kar verzonnen heeft van Jagannath, waarvan het dak inklapbaar is, zodat ook in de westerse steden Jagannath met zijn kar door de straten kan, onder de bomen en de bruggen door. So, just like he was an engineer and he used his engineering to design a telescopic rod, you can use all of your abilities in the service of Krishna. En net als Jayananda Prabhu een ingenieur was en hij het inklapbare dak ontwierp, kunt ook u al uw eigenschappen in de dienst van Krishna gebruiken. That's what we call devotional service. Use your abilities as an offering through Krishna to uplift the whole world. Dat noemen we toegewijde dienst. Dat we alles wat we kunnen, onze gaven gebruiken in Krishna's dienst om ons te verheffen en de hele wereld met ons. Every activity we do in the material world, there's a reaction. Iedere activiteit die we verrichten in de materiële wereld heeft weer een
gevolg. That's called karma. Dit noemt men karma. So when we do something good, we get a good karmic reaction, we get wealthy, we get healthy, we get happy materially. Dus als we iets goeds doen in deze wereld, dan krijgen we goede reacties, dan worden we gezond, rijk enzovoort. When we do things which are harmful to our body or to others' bodies, that causes bad karma and gives us disease, anxiety, legal problems, financial problems, and all kinds of problems. En als we dingen die schade aanrichten aan ons eigen lichaam of het lichaam van anderen, dan krijgen we slechte reacties en dan krijgen we een ziekte, financiële, legale problemen en allerlei andere problemen. But if you do something directly for the Supreme Personality of Godhead, then that does not produce a material reaction, but rather takes you closer and closer to being liberated from the material bondage. Maar als je iets voor Krishna doet, dan krijg je geen slechte of goede reacties, maar dan brengt het je steeds dichter bij de bevrijding van gebondenheid in de materie. So this way, Jagannath comes out on the street. He doesn't have any motor. He doesn't have any horses. Jagannath die verschijnt in de straat zonder een paardenkar of iets dergelijks. All of us, we become the volunteer horses. We pull the Lord. Wij zijn allemaal zijn vrijwillige paarden. We trekken de Heer. When we pull the Lord, we're doing a very personal service. En als we de kar van de Heer trekken, dan doen we een hele persoonlijke dienst voor hem. And how much good benefit we get from that, it's beyond calculation. En de zegen die we daardoor ontvangen, daar kunnen we ons niet eens een voorstelling van maken. This is giving out profuse benefits spiritually to all the people who participate, who witness. Dit schenkt een enorme spirituele vooruitgang aan alle mensen die er aan deelnemen of die het maar zien. There's different aspects to this festival which are very important. Dit festival heeft verschillende aspecten die zeer belangrijk zijn. One of the aspects is that in this festival, there's always this food available, spiritual yogi food. Tijdens zo'n festival is er altijd voedsel, spiritueel yogi voedsel aanwezig. Which also improves your spiritual vibration and gives you peace of mind and many benefits beyond ability to describe. Ook dit voedsel verhoogt uw spirituele vibraties en geeft zoveel zegen waarvan we ons bijna geen voorstelling kunnen maken. So one of the things everyone has to do who participates in the Rath Yatra is you have to take some prasadam. En één ding nemen, wat geofferd voedsel. This spiritual food stuff. Spiritueel voedsel. Where they're giving it out? In the back, there's a big queue. People are going to get that prasadam. Please, before you leave, get a plate. There's also zo'n prasadmaaltijd uitgedeeld, dus voor u vertrekt, dan gaat u alstublieft in de rij staan en haal een bordje prasad. So, first visit to Den Haag. Dit is Maharaj's eerste bezoek aan Den Haag. And I'm overwhelmed with the enthusiasm of the devotees. The wonderful ambient that's here. En Maharaj is overweldigd door het enthousiasme van de toegewijden en de fijne sfeer die hier heerst. I came here to serve you and I just really can only say thank you for putting on such a wonderful festival. Maharaj zegt dat hij hier gekomen is om u te dienen. En hij bedankt iedereen voor het prachtige festival. I have gone to Amsterdam Rath Yatra sometimes, but this first time here in Den Haag, and I hope it's not the last.
Maharaj is al eerder in Amsterdam op het Ratha Yatra Festival geweest. Maar dit is zijn eerste keer in Den Haag. En hij hoopt zeker dat het niet de laatste keer zal zijn. I also like to invite you, I live in India since 1970, to please come and visit us at Mayapur Dham, the birthplace of Chaitanya Mahaprabhu. It's also not different from Vrindavan. Maharaj woont sinds 1970 in India, in Sridham Mayapur, hetgeen ook een spirituele plaats is waar Heer Chaitanya verschenen is. En het is niet verschillend van Vrindavan. En hij nodigt u ook uit om hem daar te komen bezoeken. In the month of February and March we have an annual festival. You're all invited to participate. Tijdens de maanden februari en maart is er een festival. And this year, 2004, coming up, is a special event. It's the 108th anniversary of Prabhupada's appearance. And it's also going to be the installation, Krishna willing, of the large Panchatattva deities for the main temple. So we hope that. How many of you like to come for the festival in Mayapur? Hoeveel van u willen komen naar het festival in Mayapur? And you're having good time at the Ratha Yatra Festival. Hoeveel van u hebben plezier hier tijdens Ratha Yatra Festival? Oh, acha lagta hai. So, I just speak a few seconds in Hindi and Bengali. Maharaj zal nog een paar seconden in Hindi en Bengali spreken. आप जितना अच्छा उत्सव है मेरा दिन हाक में आया था बहुत अच्छा लगा आप लोग के निमंत्रण करता हूँ मायापुर आने के लिए चैतन्य महाप्रभु का जन्म स्थान दर्शन कीजिए हरे कृष्णा भाई यहाँ पर सारा दिन में रहूंगा आप कुछ प्रश्न है मेरा पास में आ सकता है लेकिन क्यों बांग्ला जाने नहीं No Bengalis. So One is here. So I'm here. I'll be here somewhere, wherever they assign for me to be. And any question you have, any way I can serve you, I'm happy to answer your question or to get to know you. I also have some Narsingha oil, so you can get the blessing of Lord Narsinghadev. Maharaj nodigt u uit. Als u nog vragen heeft, dan zal hij beschikbaar zijn. En hij heeft ook wat prasad van Heer Narsinghadev bij zich. Die zult u dan van hem krijgen. Also intend to come back for the Amsterdam Rath Yatra on the of August. Blessing, so I can do that. Yes, to Hare Krishna. Hare Krishna. Jai Pataka Swami Maharaj ki. Thank you very much, Maharaj, for your association. En gelukkig is de Swami. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha. Everyone chant Kunja Vihari Gopijana Vallava Girivaradhari Jaya Gopijana Vallava Yashodanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna सभी बोलिए जय राधा माधव बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी
गोपी जन बल्लभा गिरिवरधारी सभी बोलो यमुना तीरा बनचारी यमुना तीरा बनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna सारे बोलो ताली बजाओ Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare Hare जोर से बोलते सारे Hare Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hari Bol Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hari Bol Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Nitai Gaur Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Nitai Gaur Hari Bol Hari Bol Hari Bol Nitai Gaur Hari Bol Jaya Jaya Prabhupada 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 Jaya Jaya Radhe Jaya Radhe Jaya Radhe Jaya Radhe Jaya Jagannath Jaya Jagannath Jaya Baladev Jaya Subhadra Jaya Jaya Jagannath Jaya Baladev Jaya Subhadra निताय गौर प्रेमानंदे हरि हरि सब लोग हाथ ऊपर कीजिए एवरीवन शुड रेज देयर हैंड्स ऐसे 2 टाइम लाउडर हरि हरि बोल निताय गौर प्रेमानंदे
Hare Krishna. Om Ajnanathimiranthasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namah. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Dinamane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvasesha Shunyavadi Pashyatadi Satarane Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda. सभी मिलकर के बोलेंगे. Everyone will chant together. बोलो हरि बोल. बोलो डच में बोलो. En wil iedereen meezingen met Maharaj? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Bolo Jagat Guru Srila Prabhupada की. मेरे गुरु भाई श्रील जयप्रताप महाराज, श्रील प्रहलाद नंद महाराज, अन्य Den Haag में रहने वाले भारतवासियों, Mijn zeer gewaardeerde godsbroeders Jayapataka Swami en Prahalananda Swami en zeer dierbare en toegewijde mensen die van Indiase afkomst hier in Den Haag. आप सब सूर्यनाम से आए, लेकिन सूर्यनाम से पहले राम, Hare Ram, हरे राम, Hare Ram, राम राम, Ram Ram, हरे हरे. Hare Hare. जय श्री कृष्ण Jai Shri Krishna, चैतन्य Chaitanya, प्रभु नित्यानंदा Prabhu Nityananda, श्री अद्वैत Sri Advaita, गदाधर Gadadhar, श्रीवासादि Srivasadi, गौर भक्त Gaur Bhakta, वृंदा Vrinda, नमः ओम Nama Om, विष्णु पदाया Vishnu Paraya, कृष्ण प्रस्थाया Krishna Prasthaya, भूतले Bhutale, श्रीमते Srimate, भक्ति वेदांत Bhakti Vedanta, स्वामी Swami, इति नामने Iti Namine, नमस्ते Namaste, सरस्वती देवे Saraswati Devi, गौरवाणी Gauravani, प्रचारणे Pracharini, निर्विशेष Nirvishesha, शून्यवादे Sunyavadi, पाश्चात्य देश Paschatya Desha, धारणे Tarini, जगत गुरु श्री प्रभुपाद की, Jai, गौरांग महाप्रभु की, राधा माधव भगवान की, जगन्नाथ देव सुभद्रा देवी की. तो आप लोगों ने याद रखना है, 4 नियम पालन करने हैं. Groot verhaal over waarheid en rechtvaardigheid. Zal ik eruit voorlezen? Oké, goed dan. Maar houd je van de koning. Werd de koning gedwongen zijn jongere zoon te kronen en Bharat te verbannen naar het bos voor 14 jaar. Meestal snap ik seriously iets wat ze gaat het zijn dat die foto moet maken. Dat is seriously. I didn't, I probably did something completely wrong. No, because it was, I didn't know, the very
Zoomen. Kijk, hiermee kan je zoomen. Oh ja. Een vertegenwoordiger van de Indiase ambassade in Nederland. It's a 1 hour आज इस सुंदर सुनहरे मौके पर आपने मुझे यह सम्मान देकर मुझे प्रताप कर दिया। जगन्नाथपुरी भारत के प्रधान 4 धामों में से एक प्रधान त्योहार इसका त्योहार भी भारत के प्रधान त्योहारों में से एक है। त्योहार की विशेषता यह है कि इस मौके पर श्रद्धालुगण भारत से नहीं उनकी विदेशों से भी दूरी पहुँचकर अपने को संभाल माया के साथ सामाजिक सबसे बड़े महत्व की बात यह है कि देश भर में फैले सांप्रदायिक इस युग की परंपराओं में You know what I just thinking?
What will be interesting to make movie how it's break Ratha car and play faster. Yes, it will be very interesting. Hey, Amsa. मैं सभी भारतीयों को हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे इस पर्व में अपना पूरा सहयोग देने के लिए इस जनसमूह में मेरे नाम से आए भारतीय मूल के निवासियों को इस बड़ी संख्या में देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है और आपका योगदान भी प्रशंसनीय है। आपने 1873 से 1974 तक जो जीवन संघर्ष सूरीनाम में किया और अब यहाँ भी आप 1975 से बस जाने के बाद निरंतर करते रहे हैं, इस पर भारत को गर्व है। आपने इस देश के नागरिक होने के साथ साथ भारतीय संस्कृति के भी और अपनी भारतीय अस्मिता को भी बनाए रखा है। यह भी फख्र की बात है, गर्व की बात है। आज भी इस देश में भारतीय त्योहार जिस धूमधाम से मनाए जाते हैं, इससे हमारे धर्म की विशेषता प्रदर्शित होती है। मैं इस मौके पे इस रथ यात्रा के कार्यकर्ता व ऑर्गेनाइजर जो हैं योगदान के लिए उनको हार्दिक धन्यवाद देता हूं और भगवान जगन्नाथ से प्रार्थना करता हूं कि आपको इसी तरह हर साल इस कार्य को और अच्छी उपलब्धि के साथ करने की क्षमता प्रदान करते रहें। धन्यवाद। हृदय से धन्यवाद श्री पुरुषोत्तम दास जी को। Applaus. Hij is de vertegenwoordiger uit de Indiase ambassade en hij was hier met ons. Dames en heren, wij zijn van ISKCON Den Haag, maar er is ook een ISKCON Nederland. Ik wil gaarne de voorzitter van ISKCON Nederland, de voorzitter Raghunath Das ji, uitnodigen voor een hele korte toespraak. Raghunath ji, padhariye. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Ik wil namens ISKCON Nederland jullie heel hartelijk bedanken dat jullie vandaag gekomen zijn om hier alles veel mooier te laten zijn dan het al zou worden. We hebben mooi weer, we hebben vreselijk goede associatie. Ik hoop dat jullie allemaal genoten hebben van het Ratha Yatra Festival. Onze bedoeling was om u zo goed mogelijk naar uw zin te maken. En in het bijzijn van Jagannath, Baladev en Subhadra, zoals jullie al in de lezingen van Maharaj gehoord hebben, dat het heel erg voortamelijk is om de Murtis te aanschouwen. Op deze dag is het een zeer speciale moment dat een Bhagavan, dat de Jagannath Bhagavan, de speciale genade geeft. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Blijf komen. We hebben hier een mandir in Den Haag. En kom daar ook. Daar kun je ook heel veel wijzigingen krijgen. Onze volgende Ratha Yatra in Nederland is op 9 augustus in Amsterdam. In de Van Hillegaardstraat gaan we beginnen. Het eindigt op het Dam in Amsterdam. En dan hebben we weer ongeveer zo'n setting zoals we hier hebben. Als er iets is waarvan u denkt dat we kunnen verbeteren, laat ons weten. Willen jullie programma's aangepast hebben op een bepaalde manier, dat jullie er meer aan hebben? Laat ons weten. We hebben sannyasis uitgenodigd. De sannyasis zijn zeer wijs. En we hebben nog 2 sannyasis zitten. Er zijn mensen die vragen aan ons stellen. Als jullie vragen hebben, ga naar ze toe. En ze zijn in staat om al uw vragen te beantwoorden. En ze zijn er nog, dus maak er gebruik van. Vanuit ISKCON Nederland kan ik u zeggen dat we dergelijke programma's zullen blijven houden om u te inspireren, om relatief en dat de relatief niet saai is. Relatief is genieten. Dus ik nodig u uit om onze programma's te blijven bezoeken. Heel hartelijk dank voor de komst en tot volgende keer. Hare Krishna. Talia voor Raghunath Das, die voorzitter van ISKCON Nederland. Geachte dames en heren, we gaan nu verder met Lucy Jones. Ik heb ze beloofd om hun niet meer te onderbreken. We gaan dus aan deze week gewoon tot 8:30 en u te maken met muziek, dans, jullie ook meezingen en meedansen. Er is nog één mededeling voor de ouderen of mensen die slecht per been zijn. Mensen die gekomen zijn met de bus, met de bussen. De bussen komen weer om 8 uur, tussen 8 en half 9. En die mensen die worden met de bussen worden helemaal thuis afgezet. Dat is met de buschauffeurs afgesproken. Dus degenen die met de bussen zijn gekomen, die worden verzocht om klaar te staan tussen 8 en half 9. Half 9 eindelijk. Tot dan horen we een single nemen met Easy Dirty. Thank you.
Thank you for watching our videos. Be sure to subscribe to our channel. We publish new videos every day, and don't forget to like and share our channel.